Nee, goed zo. In 2019 hebben ze namelijk gewonnen. Maar wat gebeurde er in 2020? Ik werd iedereen verkouden. Dus moesten we een paar tegemoet stellen. En tot op de dag van vandaag, ik wil hem eigenlijk al aan doen, maar dat ben ik vergeten, heb ik nog een t-shirt van Akkeler van het jaar eerder. Ja, we ik vergeten. Sorry. Oh, vlug Gult. Gewoon een beetje aan de kant. Gewoon een beetje aan de kant. Ja. Spleet. Ja, geweldig. Ja, een beetje aan de kant dat de Luc en de Kiki. Kom een beetje doorheen, een beetje doorheen. Alsjeblieft. Even voor de video. Even, ja, heel goed, heel goed. Ja. De jury weer verder. Zo te zien is de jury er klaar voor. Kijk, het zien allemaal, dames en heren. Hoe staan ze nog in de weg? Jo, dat is goed te zien. Schitterend. Voor de Akkeler, dames en heren. Prima. Se me quitó, se me quitó, se me quitó, se me quitó. El pinche sueño, el pinche sueño.